Oké, mensen, leuk dat jullie kijken naar mijn allereerste YouTube video. En zoals je ziet, hebben we een grote bezetting meegenomen. Hey, come on! Naast me, e-sporter van Groningen, Nick Den Hamer. Achter me, Bassie Steentje, e-sporter van Zwolle Zuid. E-sporter van PEC Zwolle Zuid. En Bob van Uden, e-sporter van Ajax. Nog? /Sagan Tosu. Ja, we hebben van alles uit de kast getoverd, deze eerste video. We hebben veel te vieren, jongens. We hebben van alles te vieren. Kijk eens, kun je een celebration geven om te vieren dat Kuijtse kanaal nu van de grond is. Kijk eens, Kuijtse, alsjeblieft, jongen. Dankjewel. Ik weet dat je het niet mag eten, je bent natuurlijk een echte prof, maar het, is gewoon, het gaat om het gebaar. Precies, dankjewel. En we gaan nu even lekker pakketjes openen. Precies, we gaan een reward studio maken. Trouwens. De mensen moeten niet vergeten te abonneren op mijn kanaal. Like deze video, deel het met al je vriendjes en vriendinnetjes. Opa. Kai Sierhuis is nu ook op YouTube te zien. Dus doe dat vooral. Abonneer even. En we hebben vandaag een rewards video, hè? Ja, en niet zo klein ook. En we hebben geen kleine. Twee keer top 100. Nick op de Xbox, 9e van de wereld. Yes. Bob op de PlayStation, 40ste. 40ste van de wereld. Ik ben 883ste van de wereld geworden, maar ja, ik heb de rewards al geopend helaas. Maar normaal is Bob eerst altijd, hè? Dat ja, is Bob is schijnt... Slippertje van. Soms. En natuurlijk gaan we ook mijn eigen rewards openen. Elite 2, 26-4. Wat vind je daarvan? Ja, kan beter, maar het niveau is niet slecht. Dus het gaat de goede kant op. Ik heb ook nog mijn Division Rifle Rewards, 2 Ultimate Packs. Dus het belooft 1 gekke video te worden, hoor. Kan je er zin in, dus? Ja, kijk eens, jongens. Wie heb je allemaal gepackt, Kai? Ik heb middel Eusebio gepackt. Middel Smigel gepackt, Prime Stoikov gepackt, dus ja, het belooft wat te worden. Meer dan wij in ieder geval. Helaas is dat nog niet op YouTube, maar wie weet kunnen we één gekke pack opening erop gooien. Kom maar, we gaan het doen. We beginnen bij de iets mindere rewards, Elite 2, alhoewel ik daar zelf redelijk tevreden mee ben. Dan gaan we naar die van Bob, 40ste van de wereld, en dan eindigen we met de toppers van Nick. Die natuurlijk 9e van de wereld is geworden op de Xbox. Ja, tuurlijk, jongens. Dus het belooft wat. We gaan eerst die van mij claimen. Zie je nog rechtsonder in beeld zal ik staan? 1-0 verloren van Bob? Ja, dat kan wel. 1-0. Maar volgens mij staat er ook dat ik 1 keer van hem heb gewonnen. Oké. En we gaan Weekend League claimen. En waar hopen Bob? Waar hoop jij op niet? Pogba, dat is het enige wat telt, man. Ja, natuurlijk. In je rode kaartjes of in je... Ja, ik zou hem wel gebruiken in mijn rode, maar ik heb hem liever gewoon dat ik hem kan verkopen. Ja. Bob niet, hè? Jij zou hem niet gebruiken. Die rode kaart zou ik niet inzetten, maar... Omdat? Ja, ik heb Frenkie, jij hebt Vieira. Ja. We missen eigenlijk niemand op het middenveld. Oké, maar een team van de week pakket zou je wel willen. Ja, ik vind hem wel een aardig versterking. Hij is... Hij is 9 ton, toch? 9 ton, ja. Hij tikt ook 30 miljoen. Nou... Gaan we ze openen? Hoe gaan we dat doen? Ja, maar Bassie Steentje is wel de man van geluk, hè? Jij hebt Ah, oké. Okay, nou, ik ga ze gewoon openen, ja? Oké, let's go. Tuurlijk. Kijk eens, en wat zien we hier? 5 spelers. Sirigu. En het is... Sirigu. Tuurlijk, gewoon die hoogste pak. Hoogste. We pakken hoogste rated, maar ik hoop toch wel op Bas Sterling. Wie is er nog mee? Je moet hoop op. Ja, maar Silva heb je nog. Ja, maar ja, je moet hoop op een 87. Ja, leuk van SPC. Ja. Let's go, gaan we. Pogba, Frans. Oh, Sterling! Nee, okay, is hard. Dat is hard. Maar hij gaat nog upgraden. 2 omhoog. Hij gaat 2 omhoog, maar ik heb wel die... 88. Play of the Month. Play of the Month. Ja. Dan kan je die SPC gewoon. Ja, toch? Maar ga je ook niet. Maar hij is gewoon hard. Ja, zeg maar zo, de beste, Sterling staan aan wal, hè? Ik zou er wel tevreden mee zijn. Nee, ik ben daar wel tevreden mee. En dan moet de laatste moet pop over. Als ik het nou goed heb, kijk, dus 84 plus 3. Dat is snel nadenken, man. Ik leg hem weg, man. Is die quick match. Kijk, daar gaan we. En wat zit er? Ja, we konden na die 87 gewoon niet verwachten. Een mooie naam, man. En Nessery. En Nessery. Dante en Nessery. Dat heb je wel even snel gezien. Heb je dit een goede speler? Zou je wel gebruiken? Nee, ik zou niet. Oké, dat doe ik. Hij heeft wel lijpe stats inderdaad, man. Highest rated, Dante mag in de ploeg. We zijn niet ontevreden, we hebben Sterling. Sterling. En die gaan hup daar naartoe. Zo, je moet kaartjes hup aan het niveau. Abonneer even op Kai Sierhuis, nee. Doe dat eens even. Dan heb je hier toch nog wat mooie pakketten. Dat is wel lekker. Kijk eens, dat zijn geen kinderen. Ultimate Pack. Hoeveel walkouts? 2? Mogen we dat vragen? Met die moet we hier pakken bij. Ja, met die moeten we hier pakken bij. Ja, ja. 2. Twee keer grijze letters, jawel. We gaan het zien. Twee keer. Misschien is het gelukkig, jongens. Ja, oké, dat is wel weer wat. Oké, daar gaan we. Wat zit erin? Zien we de grijze letters? Is het een walkout? Het is niks. Het is niks. Je ziet toch die grijze letters? Jij weet dat niet eens. Nee, hij heeft zoveel packs gehad. Hij weet nog steeds niet. Kun je zien nog EA Sports? Ja, die wordt zwart toch? Nee, ja, nu is die zwart, dus dan is het geen walkout.
Precies. En bij In Vorm is het zeg maar 84 plus. Bas, leg jij even de nieuwe kijkers uit hoe je herkent. Maar jullie zagen het al voor dat. Nou, nieuwe kijkers. Omdat je eerst dan het grijze letters op ziet lichten. En dan komt pas die animatie. Kijk, dus voor die mensen thuis, als je niet weet wat een walkout is. Dus iemand die eruit loopt. je ziet dus eerst dat grijze letters, zie je EA Sports. En als je dat niet ziet, dan weet je dat je gewoon een beetje genaaid bent. Nou, dan weet je dat ook daarvoor zien. Dan weet je dat het dat zien. Ja, jawel. Omdat hoe die zeg maar... Ja, omdat het logo dan oplicht en dan... Ja, daar gaat het om. Het logo ken ik wel, maar ook de herhaling. Het duurt wat langer of zo. Kijk, het logo is eigenlijk net zoals EA zelf. Het ligt op. Maar dat is niet goed, man. Nee, grappig is het niet zeggen. Ik heb gewoon een goede band met EA. Ik ben een gamechanger, wist je dat? Ja. Hebben ze jou uitgeroepen dat game change? Ja, zeker. Ziek, man. Zeg. Twee dus als je nou niet tevreden bent, dan change ik hem even. En dan gaan we dit doen. Dat gaan we dan zeker doen. Kijk. Oké. Okay. 2 ultimate packs, boys. Daar gaan we. Kijk, grijze letters. Zien we jou, man. Let's go. En het is waarschijnlijk in vorm. Nee. Oh. Nee, man. Oh. Alessandro. Alessandro. Oké, untradeable, hè? Ja, het is untradeable. SBC-materiaal dus. Gaat echt in het team, toch? Nee, ik heb Alex Telles Champions League, man. 84 ja, erbij. Dat is prima, Alexander. Oké, tweede ultimate pakket. Gaan we, boom, druk hem maar in. Weer grijze letters. Het zit niet mee. Nee. Je zag hem al. Dan zie je niet die grijze letters. Ja, dan weet je van, ik heb hem door. Oké, okay, Bob heeft hem ook eindelijk door, jongens. Nee, het is William van Zee. Het is februari. Ja. Maakt niet uit. Maar die 20 staat bijna voor de deur. Kijk eens. Waar komt hij nou vandaan? Oké, jongens, welk land is dit? Ik vind het echt een lastig. Weet jij het al? Weet jij het? Ik heb echt... Zimbabwe is ook... Nee, man, is het niet. Het is wel vast een Afrikaans land. Hij heeft ook een nieuwe foto, toch? Of ja, niet? Klopt. Maar het is echt een heel... Laten we maar kijken, man. Ik denk Sint Lucia. Wow. Ik maak geen grap, man. Ja, als je deze goed hebt, dan weet je dat het doorgestoken is. Ja. Nee. Ik weet het echt niet. Ik wist niet dat het een land was, man. Oké, we gaan kijken. Kijk maar gewoon. Waar staat het? Rechts naar rechts met je stick. Frankrijk. Maar doe eens met je stikje gewoon. Ja. Je moet naar Centraal-Afrikaanse Republiek. Ja, okay. En dan moet het nu wel even gaan gebeuren. Ja, als je dus een grijze, nu grijze letje, die is een 84 plus. Ja. Heel veel te denken dus dat het een 86 plus is. Dat zou het lekker zijn als ik heb even een 2 topje. Ja, ik denk dat het 50-50 is. Of Sterling zou lekker zijn. Die gaat is misschien te hoog gegeven, maar je weet het nooit. Misschien is het gelukkig. Casemiro heb je toch ook? Laten we eerst maar grijze letters gewoon zien. Ja. Dat is al een hele klus op zich, kan ik je vertellen. Volgens mij is hij er. Nee, oh mijn god. Jongen. Ja, maar ja, moet ik maar Elite 1 halen, jongens? Oh, kijk. Moet ik maar Elite 1 halen? Nee, dat is wel die topsport mentaliteit. Is dit dan? Belanda, ja. Belanda. Nou, zal die Ik weet niet waar we nou belanden, maar... Nou, die raken is helemaal geen disco. Hey! Kijk, dat ging even te snel. Zo. Nee, Belanda. James Jack, zo heet die vrouwelijke jongens. Osman, ja. Hij gaat even naar Osman. Osman mag even naar Osman, maar die is ook niks waard, dus dat maakt niet uit. Ja, dat was hem voor mij. Nu al 2,5 ton natuurlijk van de ton die je krijgt van Elite 2, dus dat is wel lekker. Heerlijk. Wat zijn de volgende upgrades? Hè? Ja, dat gaan we nu even bekijken. Dit is het ploegie. Ja. Vind je groene kaart wel matig, hè? Ja? Moet je stats zijn? Nee, ik denk dat mensen wel benieuwd zijn naar die stats. Ja, serieus. Maar, sowieso. Maar ik ga hem nog wel een player review geven. Ja, serieus. Wat zijn de speler tempo's? Dus dat zijn high. Ja, maar jij rent over het veld. Dus heel even, boys. Zit er nou die sliding op, hè? Laat je scoort of niet? Ik wil even iets vragen. Kijkers, als jullie nou willen zien dat ik een player review maak over mijn eigen pro player card, laat het even weten in de comments. Zo, dat is de verkeerde. En dan kunnen we dat misschien wel gaan regelen. Zoals je ziet, heeft hij aardige stats. En heb je vaak zo presteert hij. 167 wedstrijden, 153 goals. TS heeft nog een redelijke uitgangspositie, hè? Maar vertel eens dan. Ja, ze hebben 2-1 verloren uit bij Roma. Ja. Vertel eens. Ik had hem echt niet tonen. Vertel eens. Maar leuk. Ik moet al wat toevoegen, ik heb geen packs voor jullie. Precies. Maar je bent altijd gezellig. Dom, jongen. Ik breng heel veel kilo's aan gezelligheid. Ja, dat is belangrijk, jongen. Jongens, dit was... dit waren mijn packs. We gaan zo naar die van Bob. Zoals je ziet, Bob is naast me gaan zitten. Nick is even een stapje naar achter gegaan. Bob, 40ste van de wereld. Hoe voelt dat? Ja, dat is lekker. Goede rewards, tenminste. Dat hoop je. Ja, precies. Want er zijn weinig mensen die kunnen zeggen dat ze top 100 spelen. Jij speelt het bijna 40. Wekelijks. Ja. Dat moet een lekker gevoel zijn.
Ja, het is lekker, maar ja, 29, 30 moet toch wat te doen zijn voor een e-sporter. Ja, dat is waar. En het gaat jou natuurlijk om de kwalificatietoernooien. Ja. Nou, 5 player picks, dat is niet mis. Nee. Wat verwacht je, Bas? Ik zeg je, we hebben een keer... We voelen hem wel vandaag. We hebben een keer samen zijn boys ook geopend. Dat was het allerslechtste ooit. Ik heb nu het gevoel dat het gaat gebeuren voor Bob. Dat gaat gek doen. Jij wil dat ik ze nu ga openen. Ja. Mijn handen ik heb de magische handen, zeg ik. Ja, ik denk het wel, ja. Oké, nou dan gaan we... Gaat nu van Bob gebeuren, ik weet het zeker. Yes, we gaan beginnen. Let's go. Gaan we. Boom! Wat gaat het worden? Oh, Pietie is een leuk begin, toch? 85, dat is het hoogste van het hele jaar. Pietie pakken. Wat is jouw beste player pick? Ik denk Royce, en zeker omdat hij nu ook... hij wordt dadelijk geüpgraded. Dus, geen slechte. Doe die derde. Die derde? Ja, en dan die vijfde en dan die tweede. Oh, dat is een soort nieuwe meta? Nee, het is gewoon een symmetrie. Oké. Nou, gaan we doen. Nou, dan wordt dit de Pogba. Oh, kijk dit is mijn beeld, meestal. Ja. Dante. We hebben alleen de player images, voor de rest is allemaal hetzelfde. Zo. En dan gaan we naar deze. Dit is Bas en meta. Dit wordt hem. Kijk, je ziet hem meteen. Mooi, heel goed. Dit is niet best, Belhanda. Belhanda toch. Ja, en dan heb je top 100 gespeeld. Ik weet niet waar we nou in belanden. Er zijn dus mensen die voor het eerst top 100 halen. Ik hoop dat ik het nog een keer ga halen. En dan krijg je 4-5 player picks. Die verwachten echt veel. Ik krijg de ultimate team van de week pakket en dan krijg je niks. Nou ja. Hey, dat we gaan door. We gaan door. Niet te voorbarig, hè? Kom op. Ja, het is dit dan geen vertrouwen. Sirigu. Normaal lekker toch? Bas moeten luisteren dus. En dan de laatste. Oké. Nee, is goed, jongen. We zijn wel. Ik heb 3 player picks en ik had al Sterling, hè? Kan je komen? Ja, het is echt. Pas iets tegen, gaat het doen. Hij gaat het doen. Hij had vorige Ronald Reagan. Mensen, hij gaat het doen. Ik heb, ja, weet je, ik had één vorig jaar was toch dat je die. Die icons kreeg. Ja, klopt. Ja, dat heb ik gezien. Gaan we. 3, 2, 1. Spanning stijgt, ik druk nog niet. Nu wel. En dan komt hij. En het is iets in de vierde. Oh, dat was toch niet de verkeerde. Dat is de verkeerde. Nou, doe maar Mata toch. Oh, met Osman Pogba? Nee, Osman komt met die. Ik ga weer naar Osman. Gewoon rustig. Nee. Is dat gewoon? Oh nee, ik dacht al. Nee, tuurlijk. Bob, oh, dit is zo het gebeurde. 5 player picks, het is niet heel best. Wow. Het ging gewoon van goed naar slecht gewoon. Oh. Ja, maar we ben niet eens meer. Maar we hebben nog mooie packs. Dus. Dit was gewoon 300k had je geen en de ultimate team. Ik geef gewoon meteen weer terug, want ik weet al, dit wordt nee, hij moet naar niks zo, hij moet naar niks. Kijk, maar dit is geen workout, dan geef ik hem heel snel door. Ik kan zo meenemen met Bob. Ja, ik ook. Dat is lijp, hè? Ja, dit is wel... Nou, 83. Nee, misschien moeten we even vermelden dat we... Dat ik... Lala was de beste speler dit jaar. 200k. En ik denk dat we 400.000... Lala in vorm uit een team op de weekpack. En ik denk dat we 3 keer dit jaar geen top 100 hebben gehaald. Oké. Okay. En er zaten wel iets van 400.000 FIFA punten in. Nou, doe ermee wat je wilt. Ik bedoel, ik heb een stuk minder FIFA punten, denk ik. Ik denk het ook. En ik heb 3 icons gepakt. Ja, precies. Maar ja, daarom komt er nu eentje. Ja, toch, Nick? Ik hoop het, man. Ik heb nog nooit een icon gepakt, maar wie weet. Mijn teller staat in jaar 2. Hij zit in vorm. In vorm, die. Maar hij klikt hem gewoon door. Oh ja, dat ging Ik snap wel dat hij doorklikt. Hij is helemaal klaar, man. Hoe zijn we nu? Regel zelf die walker. Laat zien dat je wel goede handjes hebt. Hij skipt ze gewoon, hij is er helemaal klaar mee. Wow. Maar dan. Dat is gewoon een kleine verschil. Misschien hebben ze alles opgebouwd voor die Pogba. Ja. Ja, ik heb het gevoel dat ik die ook eigenlijk niet wil openen op dit moment. Misschien morgen. Ja, weet ja nee. Dat is een nieuwe glitch. Maar ik ga het doen voor je. Kai gaat het fixen, jongens. Ik ga dit doen voor Kai je. Kai gaat het fixen, jongens. Okay, ik hoop echt voor Bobby, ik gun het Bob echt. Ik gun het hem ook, ik gun het echt met heel mijn hart. Dit geen walkout. Ja, nee, kom maar! Kom op! Franse vlag. Engels zou ook oké zijn? Engels is ook goed. Braziliaanse, ja. Oh, Casemiro? Casemiro. Thiago Silva. Ja. Hey, dat is best hoog. 89. Die is ook wel 2. Kijk eens, jongens. Ja, man, kom maar. Het gedaan. Kijk, er worden munten gemaakt. Nieuwe kit. Mooie kit. Ja, die kit is lelijk, man. Oh, leuk, heb je die steenpotten verdiend? Thiago Silva. En zit er wat achter? Oh, Dzeko Laporte! Hey, dit is gewoon goeie. Bobby! Dit is wel het beste tot nu toe, man. Ja, lekker, man. Zullen we gaan kijken? Ik denk 150 of zo. Ja, 130 denk ik. Oké, dat is prima. Ik denk 130, 140 meteen naar de transferlijst. Oh, Dzeko ook nog. Is een ton of zo? Dzeko, nee, is minder. 50 denk ik. SBC, moet je toch wel wat waard zijn. Ik zou transfer. Alles gewoon transferlijst. Bob doet geen SBC. Osman mag wel even gediscard worden. Laporte ook weer, 55k. Prima.
Wat is het, 300k of zo in totaal? Ja, meer misschien nog wel. Nou, 300k. Osman weg. Ja, sorry voor de Heracles-kijkers, maar ja, we hebben een Ajax-speler naast ons, we kunnen niet anders. Bob, beetje tevreden? Over het algemeen beter dan normaal, dus we kunnen niet klaar. Team van de weekpakket was goed, de rest was matig. Ja, klopt. Maar goed, toch weer 300k erbij. Ja. Gaan we nu naar 9e van de wereld, mensen. Nick Den Hamer. Daar zijn we dan, mensen, op het account van Nick. Hij heeft ze nog niet geclaimd. Dat betekent dat we eventjes een mooi beeld krijgen. Dankjewel daarvoor, Nick. Hij wil veel claimen, dus. Tuurlijk. Ja, zeg het maar. Ik vind dit een mooi getal, man. Dat is jouw nummertje, toch? Ja, spits, hè? Nummer 9. Ik heb het speciaal voor jou gedaan, dit, alsof, hè? Alsof het zo moest zijn. Dat, die rewards moeten wel geweldig zijn. Zo. Spits, alsof het 5 uur is, jongens. Kom eens. Zo. Assistentje van de lijst. Trouwens, 2 ton. Van. Lekker. Zo, goed, dat is ziek, toch? En dan kun je ook nog wat leuks eruit krijgen. 400k pakketten, 5 spelers. 150k pakketten. Ja. Nee, dat is iemand feedbacken. Zeker. Ah, ik snap, jij had niet vaak top 100, dus je weet ook niet. Oké, okay, nou, ja, ik heb net zo vaak gehad als jij. Oh. Oké, okay. Ja, je krijgt alleen een beter. Ja, nee. Wat is de meta, Bas? Ik ga niks. Nee, dat gaan we niet doen, man. Begin naar rechts. Ik denk juist dat die A van rechts werkt, dus dat we hem wel moeten doen. Dus we moeten van rechts beginnen? Nee, je moet hem wel doen. Maar ik nee, man, nee, wel ik wil 1, dat 3, niet. 5. Ik wil nee, dat niet. Nee, ik wil dat niet, man. Nick is bijgelovig, hè. Hij wil dat niet. We doen gewoon 5, 3, 1, 4, 2. Ja, man. En dan pakken we meteen hieruit Pomba. Kijk. Nick, hij heeft spanning. Wat zit erin? Oh, Belhanda is lekker begin. Ja, maar heerlijk, heerlijk. Belhanda. Lekker dat ik een beter begin. We gaan naar 3, hè? Ja, ja, ja. Ja, ik wil nee, nee, laat Nick maar doen. Nee, maar Nick. 4? Nick zegt. 2? Ja, oh, Nick, dit kan is 9e van de wereld. Nick de naam, maar is het niet Cheeks? Oeh! Oké, je luistert naar Nick voortaan. Ik zei gewoon James Rodriguez. Dat is wie zie je. Oh, volgende keer feestdag. Is hij in-game stats? Zo, hij kan wel van afstand rammen, man. Hoe lang is hij? Of hoe kort eigenlijk? Goeie voorzet. Ik vind wel een vette kaart, man. 56. Hij ziet gewoon hard uit. Nou, maar 93 voorzetten? Dat is wel lekker. Hij ziet gewoon hard uit. Hij gaat alleen niemand voorbij komen. Jawel, met een jagertje. Ik weet ook geen komt er wel. Kroketjes, kom op. Komt er wel, wint hij ook niet, jongens. We gaan het zien. Maar het is een goede kaart. Laten we niet negatief doen. Het is gewoon goed. Hij zegt allemaal dat wel. Woe! Je hebt nu wel die 90 gepakt, maar dan eigenlijk die andere 90. Ja, dat was, nee. Maar stel dat we de 2 pakken. Ja, dat is nou, wel gaan 4, hè? Ja, dat is goed, doen we. Ja, nee, jij bepaalt. Doe dan maar 1. Oh! Oké. Okay, dan gaan we dan. Oh, okay. Sharpie? Ja, doe maar. Aardappel. Scherp. Dan gaan we. En dan? Nu mag jij kiezen. Nee, nee, nee. Doe maar 4. 4? Eindigen we centraal. Moet je het al mee? Ja, man, in de as. No. Oh, Pizzi. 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 Ja, Pizzi. Mijn beste. Ja, Pizzi, jongens. En dan deze? Ja, man. Tjie, dit Sterling, Casemiro, Thiago Silva of ik wil gewoon Pogba, man. Dit wordt Casemiro. Ik wil gewoon Pogba. Ja, that's it. Dat Casemiro, jongens. Nou, mensen. Wie denken jullie? Gamechanger. Gaan we het zien. In de derde. Oh, Dzeko! Oh. Laporte! Oh, is. Hey. Dzeko, leuk voor de SBC's. Geen Laporte? Nee, man. Dzeko krijgt 5 sterren zwakke benen. Oeh. Ja? Eerlijk, je hebt wel een goede reward. Ja, nee, dat is prima. Heeft hij het al? Ja, maar hij gaat er niet in. Oh, rustig, rustig. Ja, rustig, rustig. 5 star week, wel heel veel skills. Dit is wel een kleine video, hoor. Dit is wel echt een spelertje voor Nick met dit. Maar ik zou deze gebruiken, hoor. Nee, dat is niet te gek doen. Oké, grappig. Nee maar. We kunnen in ieder geval niet ontevreden zijn. Dit is gewoon kwaliteit, hoor. Games en Dzeko. Zijn we tevreden mee, toch, Nick? Ja, man. Kijk, die rating is wel goed. Ja, ik wou net zeggen. We houden ze. Heerlijk. Gaan ze niet quicksellen. Oh, 2 ton erbij. Lekker, hoor. Tikt even aan. Goeie bijschrijving. En we gaan naar de winkel. Is het al 7 uur, jongens? Het is 7 uur, hè? Het is 7 uur geweest. We hebben speciaal voor Nick. Kan je even eerst al kijken wat die special packs zijn? Dat wil ik even zo persoonlijk even weten. Premier League top spelerspakket. Premier League is dit, hè? Premier League top spelerspakket. Wel goedkoop. Zijn wel goedkoop op zich. En je hebt er 20. Hoeveel? 20? Ja. Oh, baas. Basie. Oh. En ze zijn minder FIFA punten dan deze. Hoeveel 50k is? 10. Ja, maar toon even die pakket waarschijnlijk uit, hè? Nou, doe maar niet, man. 9% op want was ben je 9? Nou, nah, dit is dan nergens. Oh. Doe maar weer weg. Oké. Okay. Tot na 7 uur gewacht voor deze pakketten van Nick. Omdat we nu nieuwe Prime Icons zijn, hè? Ja. Die net 1 punt hoger zijn dan de vorige Prime Icons. De One to Watch zijn nu in packs. Hogere rated spelers. Hogere rated spelers zijn in packs. Ja. Dat doen we speciaal voor Nick. Zou wel leuk zijn als voor we Nick. Een nieuwe Prime
Icon betekent een backup. We hebben 4 untradables, hè, van die rifles. Ja, 4 untradable rifle pakketten en 4 tradable rifles. Nee, so for champions. We gaan gewoon beginnen. Let's go. Yes? Let's go. Oh, hey. Je hebt even iets om naar te kijken. Nog een player pick. Ja. Verrassing. Oh, hey, zo! Bonfire! Bonfire! Ik weet niet waar je dit aan te danken hebt, maar... Ik denk dat iedereen dat krijgt. Alsjeblieft. Wow, die met die vlam is keihard. Veel vuur. We gaan er gewoon even snel door de rifles heen, hè, boys. Ja, die 9 pakketten moet je even snel. Geen walkout, we gaan door. Goed, je krijgt het al door, jongen. Ja, joh, die video's moeten niet te lang. Ja, je weet, je bent al naar de kleur. Je hebt die binnen al te pakken nu, dus. Johan Cruijff Arena, hè? Ik wist niet eens dat die erin zat. Megapakket, hup. Hup, kom maar. En deze wordt een walkout. Dat lijkt precies, me sterk. Toch niet. Helaas. Ik had een keer dus Pogba een megapack. Ja, nou, je hebt van alles. Ik hoop gewoon dat er nog wat teamcondities bij zijn. Drie keer Neymar gepakt. Oké, 50k packs. Dan gaan we een beetje opwarmen. Daarom, joh. Okay. Beetje opwarmen. Oh. Is niks. Nou, we bewaren. Laat iemand anders even die andere doen. Ja. We gaan rustig. Dat je niet meer, man. Vertrouwen is weg. We geven hem door aan Bassie Steentje. Geef maar niet door. Wat zit erin? We gaan er eerst deze. 50, ja, 100, 100, 100. We hadden er sowieso 100, maar nu hebben we die 50. En dan zien we hier grijze letters. Toch niet. Toch niet. We gaan maar skippen. Helaas. Weer. Ach ja, jongens. Alles ging toch wel de SBC. Kijk eens. Dan ga je deze doen. Naar de club? Ja, maakt me niet uit. Naar de club? Moet wel zijn untradable. Toen. En dan gaat deze naar? Laat Bob maar doen. Kan eigenlijk wel een anti-climax. Kan hij dan toch een walkout pakken? Nee hoor. Geef maar door. Hey! Hey! Wat doe je, jongens? Kijk! Morata! Morata! Hey! Er is nog geen lach op te krijgen. Die weg met Chelsea. Wij gaan helemaal de hype of zo te kijken naar scherm. Ja, wat gebeurt dit? Hey, beter verkoop ik hem snel. Wacht eens even. Oh ja, hij is duur toch? Hij 10k, man. 40, hè? 33? 30? 25? Ik denk 20k. 20, zet hem voor 20. Nee, 22 al, hij is minder, man. Hij is minder dan 20. Dan dacht ik wel gewoon even meteen. Ja, tuurlijk. Je moet hem sowieso bewaren. Dat hij een upgrade krijgt. Zie je, dat is een dubbel item. Als hij in een pompje pakt, dan... Ja. En hier doe je dan wel. Ja, tuurlijk. Ik wil nu wel een walkout zien, man. Ja, jij doet het. Let's go. Nick Den Hamer, negende van de wereld. Oh, maar ik ga knikken. Geef mij zo'n eentje. Ik ga zo fixen. We hebben nog geen walk-out gepakt bij Nick Den Hamer. Maar hebben we überhaupt zo'n walk-out? Ja, wel uit die team van de week. Ja, oké. Okay, maar anders niet, hè? Nee. Voor de rest bij jou. Het 100k pakket en zo niet. Jawel, ik het 100k pakket. Ja? Ja, man. Jij doet op een gegeven moment 2-3 walk-outs of zo, hoor. Nee, maar ik bedoel deze bij video, jou. Hè? Nee. Ja, deze video, ja. Nee, ja, ik Ja. Bij mij. Maar okay, eentje. Nee, eentje. Ja? Of maar eentje. Welke heb je dan? Alexandro. Oh ja. Ja, ja. Was hij deze? Ja, ik ga dit fixen nu. Grijze letters. El Capo. Gassiesteentje. Kom op! 100k! Hey, ik heb die koers ook gewoon nodig, hè? Ja. Ik heb ze echt nodig. Kijk, wel, kijk. Oh, weer one to watch. Kijk. Weer Morata. Hey! Team Morata, Morata. Nee, ik mag gek hier! Kom op! Weer 15k erbij, jongens! Als Milo erbij zou zijn... Hey, Company, Tavel, Lopez! Kijk, dat zijn wel goede ratings, jongens. Zijn money maker. Ja, zo, dit is het, man. En dat is zakken vullen, jongens. Kijk eens. Oh, Walker! Hey. Oh. Ja. Dit is een hele lekkere. Dat is goed. Die is lekker. Die kun je verkopen. 50k. Nick Den Hamer, laatste 100k pakket. Kom op, Ty! Hey, kom op! We gaan het doen! Oh, we gaan het niet doen. Dit is zo lijp, man. Ja, dit is bizar, man. Ze wachten op die team van de week. We weten nu allemaal. Ik zweer, hij gaat komen. Osman. Hey, Fabinho kill. Fabinho is best verwaardig, toch? Nee, niet meer, man. Maar ik ben al wel 20k. Nee, meer, man. Dit is nog 25, 30. Oh, maar dit is beter dan sommige walkouts. Maar dat zeg ik. Die 25k. Dan is Silva toch, wat ga jij met Osman doen, Nick? Discarden, man. Ja? Ja, discarden, toch? Osman wordt gediscard. Oké. Zit er nog iets achter dubbel? Ja, ik ga kijken. Osman gaat een beetje los, man. Dan gaan we. Bosman? Ja, sowieso. Maar hier moet echt wat in zitten, hè? Ja. Ik moet hem openen? Maar hoe kan je vier? Moet je vier openen? Ja, kom. Jawel, kom. Romantisch. Ik weet niet wat hier gebeurt, boys. Romantisch. Oké, okay, 3, 2, 1. Nee, ga weg. Ik druk daar niet in. Pogba! Hij gaat komen! Oké. Het is een walkout. Oké. Als dit een Franse vlag is, hè? Oh, dan word ik gek. Ah, Italiaans. Dom. Zie je hoe? Vieren toch?
Wow. Oh. Wow. En Nick, hè? Ik zat te verslagen en Nick gewoon in zijn ogen gewoon. Ja, ja. Ik wist gewoon echt niet wie het was. Dit, maar... Nee, maar even zeggen, dit is gewoon... Ik dacht dat het was. Waarschijnlijk is dit gewoon het slechtste wat je kan krijgen. Kijk even. Oh. Osman, Osman, Discord. Ja, ik vind het ook, ik gun hem echt van harte een goeie, maar dit slaat helemaal nergens op. 15k. Ik mag niet klagen, maar ik zeg wow. What the fuck? Ja. Wat haal ik nou uit deze reward? Ja, die 2 ton heb ik iets. Maar... Ja, en die 2 rode player picks waarvan je nog denkt van oké. Okay. Wow, 9e van de wereld, gewoon. Ja, 9e van de wereld, hè. Besef, Basti, dat halen wij nooit van ons leven. Dat hoef ik ook niet te halen als ik dit zo zie. Ik had kanten, ik heb meer coins uit zijn dingen gehaald dan hij zelf. Hè? Ja, ja, ziek. Met goud, 3, goud 1. Ja. En het was nog in Division Rival zelfs. Divisie 2, rang 3. Ik wil niet een pijn doen nu, maar... Nummer 9 mocht niet baten, jongens. Nee, helaas. Nee, maar wel voor de playpicks. Mocht niet baten, oh, je hebt een nieuwe look. EA Access, ja, oh, dat is het goed maken. Maar dat is niet op goed. PlayStation. Helaas. Nou ja, mogen we tevreden zijn? We hebben toch wel wat leuke dingen eruit gekregen. Ja, ja, Playpicks was goed. Ik had Sterling. Ja, ik weet zijn team of the week was goed. Zijn team of the week zat Dzeko en Thiago Silva. Dus we hebben wel leuke dingen gepakt, maar geen Pogba. En twee keer Morata. Wat het belangrijkste is, heel veel gezelligheid. Ja, heel veel gezelligheid. Ja. Op het kanaal van Kaisia. Precies. Ik wil jullie allemaal hartstikke bedanken voor het kijken naar deze video. Als je nog niet hebt geabonneerd op mijn kanaal. Doe dat dan eventjes. Belletje moet je ook invullen. Oh ja, zet een belletje aan, want dan mis je niks. Dan krijg je een melding dat wij dat ik een nieuwe video upload. Like deze video. Vertel al je vriendjes en vriendinnetjes dat er video's op Kaisira's YouTube kanaal staan. En dan gaan we viraal. Precies, joh. Zeker. En volg VV Johnny op Instagram. Precies. Oké. Okay. Geef deze mannen ook eventjes een follow op Instagram. Oh. Kijk naar Bassie en Nick, hun YouTube kanaal. Bob, die zit nog niet op YouTube. Misschien in de toekomst. Als hij backlog gaat krijgen. Nooit maar ga ze even bekijken. 2 e-sporters, 2 topspelers. En een assistent. Hey jongens, rustig aan. Hey, mooi. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende video. Yo. Adios.